Zit een van jullie toevallig ook in zijn pyjama broek, net zoals ik? Ik ben vandaag videobutler en het klinkt een beetje alsof ik op een dienbladje videobanden ga rondbrengen. Maar ik ben benieuwd. Toevallig, mijn auto staat hier gewoon al. Nou, het is gewoon bij iemand thuis. Ik ben Goedemorgen. Hi. Goedemorgen. Ben jij videobutler? Ja, ik ben videobutler. Nou, dan zijn wij in ieder geval op het goede adres. Ja, oké. Kom maar binnen. Dank je. Oh, ik was al binnen. Ja. Hey, en jij bent videobutler? Ja. Dan moet ik eerlijk zeggen dat ik echt geen idee heb wat het is. Wij zijn koppelaars en we zorgen dat mensen met elkaar in gesprek komen die dat anders niet zelfstandig zou lukken. En je zegt wij? Ja. Maar jij bent hier alleen. Ik ben videobutler, maar ik heb een hoop collega's. Die zal ik je straks ook even laten zien. Ze zijn allemaal hierboven. Ja, ze zijn niet allemaal hierboven. Maar je houdt mensen wel een beetje voor de gek. Ja. Ja. Scherm. Ja, dat is om er professioneel uit te zien. Ja. We gaan ons eerst even omkleden. Dit komt op beeld. Dat komt dus op beeld. Eigenlijk hoef ik me alleen maar tot hier netjes aan te kleden. Dat komt goed uit, want ik heb mijn pyjamabroek bij. Oké. Nice. Ik ga je eerst heel even laten zien hoe je zelf een videosysteem bijbelt. Nou ja, daarna moet je het straks zelf doen. Oké? Okay? Hoe ben je erop gekomen om dit te gaan doen? Ik heb een moeilijke periode met mijn gezondheid gehad. Dit is ook omdat we allemaal vanuit huis werken. Werken hier heel veel mensen met een beperking en dat wil het bedrijf ook faciliteren. Jij bent het gaan doen omdat je dus fysiek beperkt was, maar je bent het wel blijven doen. Dus je vindt het wel heel erg leuk. Ja, het is hartstikke leuk werk. Ja. Ja, zeker. Ja, ja, mag je wel weer lachen. Ja, nee, dat is ook zo. Ja, ik vind het een leuke baan. Ja, wat goed. Ja. Wat heb je nou nodig? Je zit natuurlijk je altijd thuis alleen. Vind je dat nooit vervelend? Nee, ja, dat kan ik wel heel even kort laten zien. Ga naar al je collega's zien. Ja! Hier. Hallo allemaal. Hallo. Hi. Zit een van jullie toevallig ook in zijn pyjama broek, net zoals ik? Er kwam vandaag iemand langs, anders had ik er vast wel niet gelopen. Nou, wij gaan even naar de supermarkt. Zo val ik wel een beetje door de mand. Ja, goeie. Waarom Skype je niet gewoon met je collega's? Waarom zijn jullie nodig als videobutler? Sommige bedrijven die werken met Skype voor Business en andere met Cisco apparatuur. En om het allemaal aan elkaar te kunnen koppelen, en daar zijn wij voor nodig. Sommige systemen die laten het ook niet toe, die werken een beetje als een telefoon. Die kan je van het ene systeem naar het andere systeem bellen. Maar niet met z'n drieën tegelijk. En daarvoor hebben we die virtuele meeting rooms. En daarmee kan je dus met z'n honderden tegelijkertijd in een videoconference zitten. Onneke, nu ga je zelf een echte meeting opzetten. Ben je er klaar voor? Jawel. Hallo Roy. Hallo. Oh, daar is Rian. Goedemiddag. Goedemiddag. Hebben jullie een goede verbinding? Vraag je? Ja, goede verbinding. Hebben jullie een goede verbinding? Sorry. Ja. Ja? Dan wens ik jullie heel veel succes met het gesprek. Goed gedaan. Ja, dankjewel. Hey, wat moet je nou allemaal kunnen om videobutler te zijn? Nou, je moet affiniteit hebben met ICT. Klantgericht kunnen werken. Je moet accuraat zijn. Je moet heel secuur zijn in wat je doet. En je moet natuurlijk representatief zijn. En dat vind ik ook heel mooi. Ja, prachtig. Nooit zo'n mooie broek gezien. Nou, dankjewel voor vandaag. Ja, jij ook bedankt.